Hallo allemaal, dit is alweer de 11e uitzending van de Paparazzi-reeks. Genoeg geknoot over het weer, laten we zwijgen overgaan naar de zon en Limburgse muziekmeisjes. Felicitaties voor Johnny Memphis en zijn vrouwtje met de geboorte van hun zoon. Fabrizio zit alweer in de studio met nieuwe ideetjes. Jackie Bakker zit alweer in de studio met koffie en zoemie. En de laatste muziekboutiekjes van hem staan online. VRG Gaas kwam uit met een nieuw album. En na wat ik heb gehoord, is dat al niet goed verkocht. Niet kapot te krijgen is het aan het organiseren. Schrijf 2 november alvast in de agenda. Maserati en zijn dames zien met 7 bekende misstreken neer aan het sporten. Voor wat groot doel dat wel. Kijk maar op zijn site. Ook natuurlijk is hij te volgen via Falcon Radio en Café is Maastricht. De vrijgers onder de deelnummers zien te volgen via Facebook. Maar je kunt ook sponsoren van een of meer deelnummers. Kijk naar ons op www.maserati.com. De Shaking Beaches zien over een cd-presentatie nadenken. Erik Kelen is hel aan het werk voor een nieuw cd en leed alvast een van zijn nieuwe nummers huren. Vanaf 2 april is de cd te downloaden bij Pebble Music en te koop bij onder andere Mediamarkt. Ook heeft Erik verschillende nummers gratis te downloaden gezet op zijn Soundcloud. Straks een lekker luisternummer. Saskia Teunus en Ludie van Dijk houden hun cd-presentatie 8 juni. De Chantal gaat gewoon weer een paar optredens doen met de oude bezetting. Straks een nieuw nummer in te luisteren. En Marleen Mols komt met een Limburgse melodie. En zo te lezen vinden de lui die Marleen kennen het een magnifiek nummer. En ik zou zeggen, het kent toch gewoon niet anders met zijn stem. Paul Welen had weer een nummers al ingeschikt. Deze plaat was Plat du Jour bij Henk Over, het Jeet Berger. Alles ziet, alles jeet, zo wie je zat, een moeder nerven. Wat ik geleerd is, ja, het leven net zo wie verwacht voor op de leven. Hulp ik je niet zuurten, dan hulp ik je klaar. Gratis te downloaden is het nieuwe nummer van de Chantal. Ik wil de polka hören, anders dans ich nicht. Du kriegst mich warm allein mit dem Tiroler Lied. Als du erfüllst für Rock auf Blues, dann kriegst du mich nicht mit nach Hus. Ihr Schock begrieb mich gut, der Polka sitzt mir in het Blut. Al ben ik in een rocker, toch vond ik de Polka wel stoer. VRG Gaas schikte de nummers door van een album, waarvan dit een van de nummers is. Een nummer met Ciara Bartels, Olive Schat. Ook iets hier met gedaan aan het covers LVK te Linnen. En is daar als tweede maar geëindigd met haar single Bam Bam. Dat had hier al iets gehuurd. Ze is druk bezig met een nieuwe cd. Die ze snel hoopt te mogen presenteren. Oh lieve schat, ik wil met dich vanavond samen door het land. Kort met dich fühl ich mich goed, door dich ben ik echt ganz verblind. Die beste woorden over mich, want ik ken niet meer zonder dich. De zon die schijnt nu door de lach weer hemelsblauw. Ik wil dich alles geven, na na na. Ja, mijn hele leven, na na na. De beste mich gerende, ja de
Ook duo Sylvie kwam uit met een nieuw nummer. En iemand denkt dat hij alleen maar appelsappels gedronken heeft. Sowieso waren het 2 nummers. De tweede was Handen zum Himmel. Ne schrobbeleer, schrobbeleer, schrobbeleer met is. Ne schrobbeleer, schrobbeleer, schrobbeleer met is. Ne schrobbeleer, schrobbeleer, schrobbeleer met is. Ne schrobbeleer, schrobbeleer voor een leuke prijs. Lente, zomer, winter, dat is toch ganz egal. Een pilsje met zo'n kleintje, dat is voor ons normaal. Dat zal er altijd in gaan, ongeacht de tijd. Van zo'n lekkere schrobbeleer, krijgt zich in de spiet. Ne schrobbeleer, schrobbeleer. Lady Bruin kwam met Alle Liebe dieser Erde. Wenn der Abend kommt und die Einsamkeit und die Sehnsucht zieht in 1000 Herzen ein, hör dem Nachtwind zu, singt ein Lied von mir und dann geht zur Ruhe, denn ich bin ja bei dir. Alle Liebe dieser Erde schenk ich dir, du sollst nie mehr einsam werden. Miserati had hem al laten huren op het shuttle op de friedhof, maar hij is er. Zit gerust, verliefd vindt, dat kunt op dit. Blijf aan, gooi duurt er tegenaan. En geef niet op, maak tot je niet stop. Vergeven nu de training, vermaken nu gefit. Een hoog en leeg en laag op tien gezicht. We willen het vrij en delen dat heet. Ga ik lekker dansen, want dat is goed voor dich. Marleen, haar nieuwe Limburgse meid. Erik Gielicom met Geen dag, geen oor. Die lente kriebelt, sie war himelsblå. Zonlicht straalde, de bleeste schoonste vrouw. Sjovend water klonk wie een melodie, alsof de wereld stil stond, gans alleen verstwiet. Geen dag, geen oor, dat ik niet van dich hou. Ieder moment van Wie ze niet kon met Monsieur Maurice. Ieder moment waar ich verkehrt saß ich mein Herz in Feuer und Flamme. Die schönen Zeit, die will ich nicht wies. Kommt auf eine Richtung, wie es geht. Kommt doch weer terug in mich. Dreimal met een heuvel met Patrick Roger. Da was es ein Mädchen, wie mir gut gestraft.
ze niet stil, hem kussen niet kapot. En als er dan feest is, bij ons in de stad. Oei, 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 dan danst iedereen samen met de schat. En draai met de heupen, ai, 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 ai. Kom laat ik maar gaan, en blijf nu niet staan. Wir dansen hier samen, wir dansen hier samen. Oh goed, Appelhof hadden een nummer. Atlanta Polka Boris, das ist halt so der Traum. Von Tirol bis nach Holland spiel ich halt für euch auch. Mit meiner steirischen Harmonika spiel ich halt zünftig auf. Ich hoffe, es gefällt euch allen, heute hau mal richtig drauf. Wir klatschen miteinander, so kommt gleich eine Stimmung auf. Heut pack mal's, lass mal's krachen, ja heut, da geht's auf. En Jos Mennen met vrienden komen met vuur en een dag met Ik dans met Rijnhof en strookje zon. En loop op bloede voeten marathon. Ik grul mijn hoes voor een flatje met balkon. Voor ene dag met dich. Ik schuf mijn carrière aan de kant. Wil voor dich zingen, wenen kermisklant. Tom mijn luxe auto van de hand. Voor ene dag met dich. Wat moet ik doen als ik dich niet vind? Als deze giers tegen mij dan mij. Ik kom tekort aan de herinnering. Des te weinig angst voor wat ik zei. Ha! In mijn agenda stond voor deze maand Polly Gister, Sokkerstek Marlies, Jacques Haris van Rauwenhuizen, Dieter Koblenz, Gigi van Zizi Kwekwe, Georgie van Golden, Maserati, La Bambas Harold, Roy Selder, Roger, verwijt wel, die met de goede trui van Zizi Kwekwe, Ruud Appelhof, 40 plus belegen Angelique en Johnny G. Allemaal proficiat. Dus nieuwtjes, muziekjes en filmpjes opschikken alsjeblieft. Dus check het naar paparazzo@gmail.com en het wordt verwerkt in het volgende journaaltje. Op naar mij.